En hierna, dames en heren, zingt Seesje Speenhof een bijdrage van Theo van Friesland. Een eresaluut aan scholieren die collecteren voor de winterhulp. Dit lied is getiteld Mijn blozende schoolkameraad. Seesje Speenhof. Hij kreeg met zijn bus en zijn speltjes zo'n blozende schoolkameraad, met lachende ogen en kuiltjes zijn plaats in een deftige straat. Veel dames en heren in pelzen passeren in eindloze rij. Veel haasten zich boos of negerend zijn winterhulpbusje voorbij. Vaak wordt hij gehoond, soms gescholden, mijn blozende schoolkameraad. Maar het deert niet zijn jong optimisme, hij blijft op zijn post en paraat. Niet alles draagt bont wat hem nadert, ook pelslozen komen en gaan. Hij biedt zonder onderscheid allen zijn busje voor winterhulp aan. Op school ging de klas hem reeds dreigen, mijn blozende schoolkameraad. Zelfs meester waardeerde in cijfers zijn goede, menslievende daad. Aan meesters bedroevende houding, aan dreigen en hoon niet gedacht. Hij nodigt en zamelt de giften in het winterhulpbusje en lacht. Hij lacht bij de stuiver der armen, de gift die de rijke hem schenkt. Hij lacht om de blijheid die morgen behoeftigen winterhulp brengt. Ze lachen, zijn ogen, zijn kuiltjes, straks lachen er veel door zijn daad. En ik ben trots op je jongen, mijn blozende schoolkameraad.